gewone limonade, een beetje feest. Dag iedereen, vandaag gaan we een zelfgemaakte limonade maken voor die heel zwoele, hete zomeravonden. Met een beetje citroen, munt, honing en zwarte thee. Fijn dat jullie kijken. We gaan beginnen met thee te zetten. Een lekker potje thee. Ik heb hier een mooie selectie. En ik ga de English Blend nemen, dat is zwarte thee. Voilà. Het zakje mag erin. Twee zakjes zwarte thee. En munt. Voilà. En daar mag nu kokend water op. En voor kokend water heb ik iets mega easy. Deze hier is gewoon 1, 2, hop. En direct kokend water. Hoe gemakkelijk is dit? Voor thee te maken, voor tomaatjes te pellen, om snel spaghetti saus te maken, maar ook voor een beetje spuitwater, voor plat water, voor water om af te wassen. De kraam die alles kan. Toppie, gerief in huis. Voilà, die laten we mooi infuseren en volledig afkoelen. Dan hebben we 250 ml citroensap nodig. Als jullie lekkere limonadetips hebben, zet het zeker in de comments below. Dan kunnen we allemaal meegenieten. We hebben 250 ml sap van citroen nodig, maar werkt ook met limoen of met pompoenmoes. Alles wat citrus is, is lekker en fris. En ik heb nog heel veel lekkere frisse zomerdrankjes op de website, dus ga maar eens kijken. De zomer is van ons. Er staan zelf cocktails bij. Next step. Thee is afgekoeld. Die mag in een pitcher. And I make iced tea and I make it when you love it. Dan gaat er honing bij. Vloeibare honing is makkelijk. En je doet er eigenlijk zoveel bij als dat je wil. Dan gaat de citroensap erbij. Dat wordt magisch, hè? Wordt lichter van kleur. Oeh, ruikt al heerlijk. En dat is de basis. Nu gaan we dat serveren op ijsblokken, munt, citroen en spuitwater die van mijn kraan die alles kan komt. Dit kan je als basis bewaren in de koelkast. En dan, als je wilt serveren, ga al die mooiste glaasjes uit. Eerst vullen met ijs. Munt, super mooi altijd, hè? Nog een schijfje citroen. Een rietje voor het pietje. En dan vullen we met de helft van onze zelfgemaakte iced tea limo eigenlijk. Hè? Zo, en dan gaat er nog enkel fris spuitwater op. En alsjeblieft zelfgemaakte limonade met citroen, munt, honing en thee. Het receptje staat op sofiedemo.be natuurlijk. Heb je vragen? Zet het zeker in mijn comments. En voor de rest, santé! De zomer is geweldig met zelfgemaakte limonade. Lemonade. Oh, beyond. Het is niet alleen mooi, ik zweer. Het is ook heerlijk. Lemonade. Lemonade.